Hallo beste kinderen van Venray. Jullie gaan vandaag kijken naar een hele speciale Sinterklaas-uitzending. Het is namelijk nog helemaal niet zo lang geleden dat Sinterklaas samen met zijn paard Americo en zijn Pieten voor de 125ste keer door de straten van Venray trok. Ik meen me zelfs te herinneren dat Sinterklaas, toen hij nog in Spanje zat, de burgemeester belde. En hij had goed nieuws. Want voor dat speciale Sinterklaasfeest wilden de Pieten heel veel pepernoten bakken. Maar ja, dat bij Zwarte Piet niet altijd goed gaat, dat zien jullie vandaag in Venray van toen. Hallo jongens en meisjes, het is begin september. Wie denkt er nu aan Sinterklaas? Ook de Pieten zijn nog in vakantiestemming en nog helemaal niet bezig met de intocht, cadeautjes, pepernoten, inpakken, verlanglijstjes. Ik hoor de bel ook. Ze wachten nog niet eens op me. Ja. Kijk eens, alsjeblieft, een pakketje voor jullie. Ja, dankjewel. Wacht. Ik loop even bij. Wacht. Hij gaat er doorheen. Ja. Feest! Feest? Feest! Waarvoor? Ja, dat staat er niet op. Feest? Nee. En waar? Staat er ook niet op. Wie weet het? Sinterklaas. Ja, Sinterklaas. Hallo. Ik ben hier de baas. Ik ga naar Sinterklaas. Geef dat ding maar eens hier aan mij. Nou, moet het zo tegenwoordig? Pieten, herriemakers, wat is er aan de hand? Feestpiet, kom naar mijn kantoor. Sinterklaas. Groot feest. Ik heb hier een brief voor feest. Maar waar? En wanneer? Dat weet ik niet. Maar het is feest. Ho, stop, geef mij die brief eens. Ja, nee, Venray, feest, lachen en gieren, de stoepkrijt, lichtjestocht, muziekfestijn. Nou, dat weet ik ook niet. Maar ik weet wel wie je kan bellen. Even kijken. Venray, burgemeester. Die moet ik hebben. Sinterklaas. Oh, die heeft mijn pakje gekregen natuurlijk. Met de burgemeester van Venray. Hallo burgemeester met Sinterklaas. Ik heb een vraag aan u. Ik heb een heel groot pakket gekregen waarin staat Venray pakt uit. Er is feest of zoiets,
Weet u er iets van af? Ja, Sinterklaas, wat fijn dat u terugbelt. Dat klopt. Ik heb u een pakje gestuurd. Want u weet vast nog wel dat het bijna 125 jaar geleden is dat u voor de eerste keer in Nederland kwam. En toen kwam u uitgerekend in Venray. Dus daar zijn we geweldig blij mee. Oh ja, nu je dat zegt, dat weet ik weer. 125 jaar geleden. Ik was toen met een paar pieten en een page. We zijn toen nog op Jeruzalem geweest. Ja, Sinterklaas, en dat moeten we echt heel erg groot gaan vieren. En het Sint-Nicolaasgilde in Venray, die kent u ongetwijfeld wel, die is al heel erg lang bezig om alles netjes voor te bereiden. De intocht, een muziekfeest, stoepkrijttekeningen, een lichtjestocht en nog heel veel andere dingen. Dat wordt een geweldig feest, Sinterklaas. En kunnen wij ook nog iets doen om een beetje te helpen? Ja, natuurlijk, Sinterklaas. Daar had ik u eigenlijk ook een beetje dat pakje voor gestuurd. U komt natuurlijk op 17 november. Dat is al heel geweldig. En dan vieren we echt feest dat u 125 jaar geleden voor de eerste keer bent gekomen. Maar ik zou het nou zelf zo geweldig fijn vinden, Sinterklaas. Ik houd heel erg van pepernotentaart. Kunt u voor mij zo'n pepernotentaart laten bakken en er eentje voor mij meebrengen? Dat vind ik zo lekker. Eens even kijken, wat zei u? Pepernotentaart? Nou, dat kunnen de pieten wel maken. Dat gaat wel lukken, burgemeester. Fantastisch. Dag Sinterklaas, tot 17 november. Nou Piet, dat was de burgemeester van Venray. Er is dit jaar 125 jaar feestelijke intocht, want het is 125 jaar geleden dat wij in Venray waren. En de burgemeester die heeft heel graag een pieterpepernotentaart. Gaat dat lukken? Een pieterpepernotentaart. Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat? Groot feest. Sinterklaas komt voor de 125ste keer in Venray. 125? Ja, en de burgemeester wil een zwarte pieterpepernotentaart. Zwarte pieterpepernotentaart? Een zwarte pieterpepernotentaart. Een zwarte pieterpepernotentaart? Ik moet het recept zoeken. Een pepernotentaart. Een pieterpepernotentaart. En ik moet nog zoveel pepernoten maken. Voor alles. Voor de stoepkrijt, voor de muziek. En dan ook nog een pieterpepernotentaart. Wat dat nou? Hey Kokkie, ik heb eens nagedacht. Jij hebt nagedacht. Ja, ik heb nagedacht. Ik heb eens nagedacht. Jullie zeggen, die pieterpepernotentaart hier, die is alleen voor de burgemeester. Ja. Maar ik vind dat dat niet kan. Niet alleen de burgemeester, maar alle kinderen van Venray krijgen een pieterpepernotentaart. Een pieterpepernotentaart voor iedereen in Venray? Ja, alle kinderen. Ja. Weet je hoeveel dat er zijn? Ja, veel. Alleen voor de burgemeester, dat kan nog. Maar alle kinderen in Venray. Alle kinderen van Venray. Maar, denk maar goed, AKG. AKG, wat is dat nou weer? Hoe vaak ben jij nu al in Venray geweest? Ja, jij bent al vaak in Venray geweest. Alles komt goed. Alle kinderen in Venray? Niet alleen de burgemeester, maar alle kinderen in Venray. Hoe moet ik dat nou doen? Dan moet iedereen mij gaan helpen, want anders dan lukt het nooit. Nou, kom maar op. Hé jongen. Nou, wat maken we vandaag? Oeh, lekker. Alles, wat is dit? 1. Wat is dit? Zo kan ik toch niet werken? Ik wil je maar helpen. Ja, maar zo... Dat wil ik. Eruit. Hey. Eruit. Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? Venray is dat feestje. Waar is dat feestje?
feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? Venray is dat feestje. Ja. Eens eventjes kijken. Het programma van aankomend jaar. 17 november. De grote intocht van Sinterklaas. Dit jaar een feest op de Grote Markt. In Venray. En vergeet niet pietenpepernotentaart. Alle kinderen krijgen taart. 20 november. Dit jaar een grote Sinterklaas stoepkrijttekening op de Grote Markt. Kom ik met alle meetpieten. Super gezellig. En dan de zondag 24 november. Koopzondag met heel veel pieten. Een pietenspeurtocht en een groot muziekspektakel op het vernieuwde Schouwburgplein. Het muziekfeest. Dansen, springen, zingen. Superleuk. Ha, maar diezelfde zondag ook nog een lichtjesoptocht. 's Avonds als de duisternis invalt door het centrum van Venray met alle pieten. En bijna net voordat het pakjesavond is op 1 december een gezellige pietenspeelplaats in het centrum van Venray. Het programma, ik vind het echt top. Maar ik zit er met één ding in mijn maag. Die pepernotentaart. Hoe gaan wij die bij de mensen in Venray krijgen? Via de schoorstenen. Met die schoorsteen. Weet je wat voor een ontzettende rotzooi dat het wordt? Ach, mama zit je toch te zeuren, hè? Kom op. We gaan gewoon een feestje bouwen, dan komt alles goed. Ik weet het. We geven gewoon de kinderen met de intocht allemaal een stuk taart. Ik ga het kokspied vertellen. Ik zou zeggen, goed plan. Mijn pietenpepernotentaart is klaar. Ik ga hem laten zien aan de rest. Kokkie, kokkie. Oh. Lekker kokkie. Dat was mijn pietenpepernotentaart. En nu eruit. Eruit. Auw. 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 Ze hebben mijn pietenpepernotentaart gemold. Kijk naar zijn neus. Ja, maar het is super lekker. Dat kan toch Doe niet? het eens even rustig. Mijn pietenpepernotentaart. Wat moet ik nu? Google. Normaal kan je er alles vinden, behalve een pietenpepernotentaart. Hier staat toch pepernotentaart? Ja, maar dat is heel wat anders. Oké, als we nou al die pepernoten op elkaar plakken in een ronde taartvorm, dan hebben we toch een pietenpepernotentaart? Ik zou zeggen, prima plan. Nou dan. Als we nou hier in Spanje die pepernoten bakken, doen we de rest in Nederland. Dan ga ik nu beginnen met de pepernoten bakken. Hop hop. Pepernoten, ik moet pepernoten maken. Pepernoten. Oh, geen vrije dagen meer, helemaal niks. Alleen nog maar pepernoten maken, geen zaterdagen, geen zondagen. Oh, ik moet genoeg pepernoten hebben. Oh, alleen maar pepernoten. Oh, het weekend werken, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag. Zondag ook nog. Oh nee, ik heb niet genoeg. Komt er me nog helpen? Oh. Beetje groene pepernoten. Het is allemaal niet meer. Ja, maar Sinterklaas, ik ga er hoogstpersoonlijk voor zorgen
dat iedereen in Venray genoeg pietenpepernotentaart heeft. Maak u geen zorgen, het komt allemaal goed. Nou, hoe zou het met Kokkie gaan, hè? Ja, ik ga niet meer kijken. Ik denk dat hij boos is op me, want ik heb nog steeds dat spul in mijn neus. Ik roep wel even. Oké. Kokkie, hoe gaat het? Jullie moeten helpen! Pepernoten maken, rollen, rollen, rollen! Pepernoten maken zoveel mogelijk! Maar het is alleen maar deeg. Nee. Het is wel saai zo, hè? Ja. Zullen we anders een liedje zingen? Maan schijnt door de bomen, makkerstaartje wild geraasd. Heerlijk avondje is gekomen, avondje van Sinterklaas. En klaar! Ik ga naar de keuken brengen. Oh, rustig met die pepernoten. Rustig, rustig, rustig. We gaan ze wegbrengen. Ja. Kom op. Waar is dat feestje? Waar is dat feestje? Waar is dat feestje? Zo, dat zit erin. Toppie. Nu nog even de kookwekker. Nu moeten we nog even wachten. Maar ik ga niet weg voordat ze klaar zijn, anders zijn ze dadelijk weer mislukt. Wij wachten erbij. Goed, doen we met z'n drieën. Nou, mooi. Zo, die zijn klaar. Komt-ie maar. Zo, de eerste lading is er doorheen. Ik zou zeggen, ga lekker naar buiten. Kom ik zo met mijn lekkers. Toppie. Prima. Zo, de pietjes zijn moe. Ik heb nog wat pepernoten over, want het is zojuist gelukt om alles te maken. Ze zeggen smakelijk eten. En dan haal ik nog even wat chocomel. Toppie. Waar zijn mijn pepernoten nou? Ze zijn allemaal weg. Hé, waar ga jij naartoe met mijn pepernoten? Wat nu? Alles weg. Geen pepernoten. Politie bellen maar. Als iemand de boevenpiet heeft gezien, meld dit dan even bij info@sinterklaasinvenray.nl. Hopelijk kan Kokspiet toch weer gaan bakken en zijn er zondag bij de intocht genoeg pepernoten. Kom om 1:30 naar de Grote Markt. Maar of er pepernoten zijn?